Tom, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Cultuur Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, een van harte goedenavond, binnen- en buitenland. Ik ben momenteel aan de Jagannath Lakshmanstraat, meer bekend als de Koppenamenstraat. Waarom ben ik hier? Zoals u ziet, het verkeerssituatie hier is heel erg rommelig. Wat is de oorzaak? Of de stoplichten. De stoplichten zijn de afgelopen dagen continu uit. Het zijn in de ochtend of in de avond. Waardoor de bestuurders rijden hoe ze hebben willen. Er wordt moeilijk voorrang gegeven. Het is heel gevaarlijk. We zien de politie daar ook langs rijden. En in de ochtend creëert dit dus een hele grote file. Op verschillende plekken worden de stoplichten uitgemaakt. Momenteel is het niet zo druk. Maar het moment het dus ochtend wordt, heb je de mensen die naar het werk gaan. Mensen die naar school gaan. De kinderen die naar school gaan. De leerlingen. Ook de leerkrachten. En dat vormt dus een hele file voor de mensen. We kunnen opmerken dat de stoplichten van alle kanten zijn uitgeschakeld. Er is daar een agent, maar we zien geen agenten hier komen om het verkeer te regelen totdat de stoplichten weer aangaan. Je ziet dus een fietser, heel gevaarlijk. En kijkers, ik heb u dus gewezen hoe het aan toe gaat met het verkeer in Suriname. Als we niet te maken hebben met wegen die heel slecht zijn, vol met gaten zitten, hebben we te maken met dit soort problemen. En heb je dus de mensen die geen voorrang verlenen en daar gebeurt er dus, ontstaat er een ruzie, een discussie en dan zo wordt hij erger. Maar kijkers, blijft u voorzichtig en wees u ook voorzichtig. Maar kijkers, wees u voorzichtig en zo kunt u dus ook uzelf en ook anderen beschermen. Christian Lakpat van Cultuur TV. Ik groet u en ik dank u voor het kijken. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L.
Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan. Die vriend die route door Robaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos komu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afrontu yu kulturu. Nanga di vriend route famiri. Die vriend die route familie, Bas Berg en vriend na Warimbo Crioro in loop 3 uur Bagadina. Surinaamse keuken aanwezig. You sabi fa atori dis Egomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Bahayu Karta no! Mama Horbaka Juno.